Beyblade, Beyblade, let it rip! De strijd gaat nu beginnen. Vecht door, blijf altijd spinnen. Geen tijd voor twijfel, er is geen weg meer terug. Beyblade, Beyblade, let it rip! Beyblade, Beyblade, let it rip! Spinnen steeds harder, toten de power! Ga voor de top, ja, we geven het nooit op! Pegasus is geland. Go Sagittario, wordt een Beyblade! Dat gaat echt niet gebeuren. Kom op, terugtalen! Wat een fantastische Beyblade-dag hier bij de WVBA-competitie. Wordt het nog beter dan dit? Dat lijkt me sterk, maar laten we gaan kijken. Welke puntengrijpende bladen wordt hier vandaag de beste? Pak aan! Wow! Balen! Die B is uit. De winnaar is, geef hem een groot applaus, Kenta Yumiya. Hij gaat door naar de derde ronde. Oké! Ah, dit is echt irritant. Oké dan, Beyblade fans. Het is tijd voor de kwartfinale. We beginnen met Koji Yamada tegen Kenta Yumiya. Op de plaatsen. 3, 2, 1. Kom op. Let it rip. Ja. Al die moeite en ik heb maar net de top 8 gehaald. Maar ja, de vorige keer heb je de derde ronde niet eens gehaald. Dus je wordt in elk geval een beetje beter. Toch? Ja, maar jij lag er meteen al uit, dus dan word jij slechter. Ik ben verkouden. Volgende keer moet je het proberen met mijn Beyblade. Je komt vast verder als je een aanvalsoort gebruikt. Denk je ook niet? Nou, dank je. Maar ik wil sterker worden met Sagittario. Wij tweeën zijn een goed team. Ik weet dat we samen kunnen winnen. Toch, Sagittario, ouwe vriend? Ja, vast. En het is natuurlijk pas echt gaaf als je met je eigen Beyblade wint. Uiteindelijk word je alleen maar beter door goed te oefenen, toch? Oké, laten we aan de slag gaan en oefenen. Go, go, go! Kom op, jongens, nog één gevecht. Go! Hé, jongens, kijk. Huh? Wow, is het al zo laat? Ik moet snel naar huis. Tot Beyblade, Kenta. Blijf spinnen, jongens. Sterker, hè? Als ik maar goed blijf oefenen, is niets onmogelijk. Waanzinnig!
waanzinnig! Die gast is een bliksemschicht op pootjes. We hebben een winnaar! Oké! Dames en heren, een groot applaus voor de winnaar van dit nationale kampioenschap. En daarmee onze nieuwe bladeer nummer 1, Kenta, koning van de Beyblades, Yumiya. Bravo, koning Kenta! Lang leven de koning! Dank u wel, al mijn lieve fans. Ik wil mijn Beyblade en mijn manager bedanken. Of zal ik mijn moeder ook bedanken? Au. Waar heb jij last van? Een blauw achterwerk. Wat? Vind je dit soms grappig? Ha, denk je dat dit leuk is, kleine? Dat er niks nut zoals jij tegen meneer Benke opbotst? Ha. Maar sorry, ik deed het echt niet expres. Daar gaat het helemaal niet om, snap je, mijn kleine vriend? Snap ik dat? Vast. Om het goed te maken moet je tegen meneer Benke in een Beyblade gevecht. Als je verliest, krijgt hij al je punten. Al mijn punten? Mm-hmm. Jullie zijn facehunters, of niet soms? Leuk dat je het ziet. En we weten dat je al flink wat punten verzameld hebt. Ja, dag. Niemand krijgt al mijn Beyblade punten. Als je ze wilt, moet je meedoen aan de gevechten van me winnen, zoals het hoort. Denk je dat we geïnteresseerd zijn in die luttele 10 of 20 punten die zoiets oplevert? Als jij je punten niet kwijt wilt, moet je nu eerst Benke even verslaan. En of. En dat moet voor jou geen probleem zijn, want jij hebt de top 8 gehaald. Toch? Alsjeblieft. Alsjeblieft, help me! Je kunt schreeuwen wat je wilt, maar niemand zal je komen helpen. Oké, het wordt tijd voor een gevecht. Daar gaat-ie. Die. Alsjeblieft, ik heb echt geen zin in zo'n soort gevecht. 2. 1. Let it rip! Mijn oma spint harder dan jij. Hoort die soms bij de top 8 Beybladers? Kom op, Sagittario! Dat kietelt! Huh? Sagittario! Dit is niet eerlijk! Je moet hiermee ophouden! Oké, dan maak ik er wel een eind aan, hoor. Let heel goed op en maak aantekeningen. Zo valt een mens aan. Sagittario! Huh? Wat? Maar hoe? Wat? Hey! Beybladen hoort lachen te zijn. Als je iemand terroriseert, ben je geen echte blader. Wat? Wat zei je? Wie denk jij wel dat je bent? Mijn naam is Jinga. Jinga Hagane. Wat? Jinga? Denk je dat je stoer bent? Slim ben je zeker niet, want je onderbreekt mijn gevecht. Oké, dan. Als je dit gastje echt wilt helpen, dan moet je ons verslaan. Geen probleem, grote vriend. Maar dit wordt wel een wedstrijd met een handicap van 1-5. Huh? Wat? Dat is niet eerlijk. Hou je mond. Zo is het en niet anders. Dus gaan we vechten? Of wou je liever meteen al je punten afstaan? Nee, doe het niet. Dit is mijn gevecht. Dit zijn verder jouw zaken niet. Geen stress, knul. Ik ga echt niet van die gast verliezen. Maar, oké. Hey, dit is geen grap. Denkt die gast dat hij leuk is of zo? Laat hem! Ik wil actie! Let it rip! Wow, dat is echt snel. Ik kan de Beyblade niet eens zien. Huh?
Meer dan 30.000? Ongelooflijk! Ik heb nog nooit zoveel punten gezien. Hij zit op een compleet ander niveau. Dit kunnen we onmogelijk winnen. Dit zal ik onthouden. Wauw! Zo cool! Dat was Kikke Jinga. Mag ik Jinga zeggen? Of liever meneer Hargane? Oh nee, we gaan voor Jinga. Jij bent cool, Jinga. Ik heet trouwens Kenta. Bedankt voor je hulp. Misschien kan ik iets voor je doen. Een stukje donuts, een knuffelkikker, pluisjes. Ik heb niks. Je hoeft niks terug te doen. Vertel me alleen wie die gasten waren. Huh? Wie, zij? Dat zijn de facehunters. De facehunters? Ja, zij dwingen jongere spelers tot oneerlijke gevechten om zo hun punten te stelen. Ze hebben het al bij veel van mijn vrienden gedaan. Ze zijn zo gemeen. Zie je, dat soort tuig heb je echt overal. Hoezo? Woon je hier niet? Waar kom je dan vandaan, Jinga? Vertel! Waar kom ik vandaan? Ik kom hier vandaan. Echt? Ja, echt. Ik ben op reis door het hele land. Ik zoek sterke rivalen, zodat ik de allerbeste blader kan worden. Het hele land? In je eentje? Ja. Yep. Wauw, dat is zo cool. Je hebt vast veel topgevechten meegemaakt. Daarom ben je zo'n sterke blader. Ik wil je niet meer storen. Je bent vast moe, dus ik hou mijn mond wel. Maar goed, hoe kan ik sterker worden, net als jij? Sterker? Ja, het is normaal voor bladers om sterker te willen worden, toch? Ik moet nog hard werken aan mijn aanvalskracht en uithoudingsvermogen. Ik wil net zo sterk worden als jij, Jinga. Dan durven die facehunters me echt niet meer voor gek te zetten. Dat vergt een groot hart. Een groot hart? Jazeker, want een Beyblade valt je hier aan. Ik snap het niet. Geen probleem, ga maar gewoon zo liggen. Wat? Op mijn rug? Oké. Wauw! De ware kracht van een Beyblade heeft niets te maken met zijn aanvalskracht of uithoudingsvermogen. Hij valt aan met het gevoel van de blader waarmee hij verbonden is. Alsof alle kracht van de kosmos erin gegoten is. Je moet je hart zo groot als de sterrenhemel erin stoppen. Oh, wauw. Dat is heftig. Super heftig. Hey, Jinga. Jinga, was je van plan om binnenkort weer weg te gaan? Want, nou ja, als je wilt, kun je misschien ook een tijdje hier blijven. Huh? Ja, let it rip. Laat ook maar. Zo, dus jullie zijn ingemaakt. En nu komen jullie hier uithuilen als een stel kleine baby's. Dat spijt me, maar die gast was echt te goed. Maar als jij tegen hem speelde, Kyoya... Ja, jij zou hem verpletteren met je Leon. Wat, zei je? Hoe durf jij de naam Leon uit te spreken zonder mijn toestemming? Het spijt me, mijn eer. Jij zult pas echt spijt krijgen als je niet gauw korte metten maakt met die stinkhaal voor die op mag heten. Oké. Zorg ervoor dat die wordt uitgeschakeld. Lekker aan het pitten. We geven een feestje. Jij mag ook komen. Ik hoop maar dat Jinga er nog is. Ik wil dat hij me vandaag een paar Beyblade tips geeft. Jinga! Dus hij is toch maar vertrokken naar de volgende stad. Ik dacht dat we vrienden konden worden. Huh?
kan nooit heel ver zijn. Hij moet hier nog ergens rondlopen. Ik moet hem vinden. Jenga, waar ben je? Hoe kon je nou weggaan zonder afscheid te nemen? Jenga, Jenga! Daar heb je die facehunters weer. Is het weer zover? Jenga Hagane, jij vond jezelf zeker heel wat toen je ons zo af liet gaan gisteren. Nou, vandaag willen wij iets voor je terug doen. Onze facehunter specialiteit, het 100B-gevecht. Oké. Ik doe mee tegen 100 bladers of 1000. Mooi. Ha, nu ga je boeten voor die grote mond. Ja, jij gaat straks meemaken hoe de wraak van de facehunters voelt. Wil je een momentje om vast afscheid te nemen van je punten? Oké, kom maar op met dat gevecht. 3, 2, 1... Jenga! Let it rip! Dit ziet er niet goed uit! Ze zijn overal! Er zijn gewoon te veel Beyblades! Het is onmogelijk te zien van welke kant de volgende gaat komen. Niets ontspant me zo als een 500B-gevecht. De beesten alle tegen elkaar op. Daardoor gaan ze nog sneller en veranderen ze van richting, zodat ze van alle kanten aan kunnen vallen. Haha! Lachen! Diezige beest. Niemand overleeft een 100B-aanval. Dus schiet op en verlies. We zouden zo gaan brunchen. Huh? Echt waar? Kijk uit, Jenga! Zo te zien durft jouw held zich niet meer te bewegen. Hou op! Hou alsjeblieft op! Dit is geen echt B-gevecht! Jenga, ga nou weg! Mond dicht! Hou je mond dicht en kijk! Ja, Kenta, kijk! Huh? Ik ga helemaal niet weg. Maar, Jenga... Weet je nog, Kenta? B-kracht zit niet in aanvallen of uithoudingsvermogen. Wat? En het maakt niet uit hoeveel het er zijn. Actie! It's showtime, Storm Pegasus! Jenga! Let it rip! Ja! Ga weg! Hoe kan dat? Indrukwekkend. Waanzinnig! Nu begrijp ik wat hij bedoelde. Go, Pegasus! En hoe een echte blader vecht. Wat gebeurt er? Zoals ik zei. Oh. Het verschil tussen winnen en verliezen... is het hart van de blader. Ja! Ik snap het! Het was zo gaaf, Jenga! Jenga Hagane. Huh? Huh? Storm Pegasus, hè? Eindelijk, mijn vriend. Er is een waardige tegenstander voor mij en mijn Rock Leone opgestaan. Wie ben jij? Ik ben Kiyoya Tategami. Dit kan nog interessant worden. De
De volgende keer in Beyblade. Was besloten om de beste te worden, heeft Jinga al veel bladers verslagen. De tocht was lang en moeilijk, maar hij heeft veel vrienden gemaakt onderweg. En hij zal ze nodig hebben. Want binnenkort staat hij tegenover zijn sterkste vijand ooit. Kiyoya en zijn facehunters. Hij is een geheide tegenstander met een genadeloze Beyblade. Rock Leon. Jinga's vrienden zullen hem steunen, maar hij is de krijger van de frontlinie. Het wordt de kracht van het kwaad tegen het ware hart van de Blader. En Jinga is niet van plan zichzelf of zijn vrienden zomaar te laten zakken. Dus mis het Beyblade-gevecht van de eeuw niet. Het kwaad mag niet overwinnen. Let it rip!